Doet een wedstrijd in Celtic Park, waar toch mooie verhalen over zijn, doet dat nog iets met een man van jouw leeftijd, bliksem nu niet, en jouw palmares? Zo, met weinig respect, hè, dat, hè? Zo oud zijn dat nu ook nog niet, hè? Nee, elke wedstrijd doet wel nog iets met mij. En zeker ook zo die Champions League wedstrijden zijn extra speciaal. En we hebben er een heel seizoen voor gewerkt, dus dat is wel een beetje te verklaren dan, denk ik. Ik heb veel verhalen al gehoord dat de sfeer hier fenomenaal is. Dus ik kijk er wel naar uit om morgen hier te spelen. Heb je info ingewonnen bij mensen die je kent, die in Schotland actief zijn, speler, trainer? Nee. Ik laat het gewoon allemaal op me afkomen. En, we gaan ons uiterste best doen. En proberen ook ervan te genieten, natuurlijk. Ik ging net vragen bij iemand die daar tijdens de match ook van kan genieten. Wat er allemaal rondje gebeurt. Eigenlijk niet. Ik zit eigenlijk echt in die focus van de wedstrijd. En dan zijn je niet zoveel bezig met de sfeer of wat er allemaal rond hangt. En dus genieten zal eerder even vooraf zijn als ze die hymne afspelen of achteraf. En hopelijk is dat na 3 punten. Hè. Brendan, met welke mindset ga je morgen die match aanvatten? Zoals elke wedstrijd, met de bedoeling om te winnen natuurlijk. We hebben al een degelijk tot goed parcours afgelegd in de Champions League. En als we dat kunnen aanhouden met ons eigen voetbal, dan zit er denk ik wel iets in voor morgen. Ga je akkoord dat Celtic de makkelijkste tegenstander wordt die jullie nog gaan treffen in de Champions League? Dat weet ik niet. Dan zal ik na de wedstrijd misschien kunnen beantwoorden. Ik denk ook dat er een groot verschil is tussen Celtic uit en Celtic thuis. Wij hebben ze away, dus ik denk dat ze sterker zijn met hun fans dan dat ze op verplaatsing zijn. Dus het zal een hele goede ploeg zijn natuurlijk. We hebben nu al een meeting gehad erover. Dus ja, het is aan ons om er antwoorden op te vinden en ons eigen spel te proberen spelen. Heb je al beelden gezien van Celtic? Ja, we hebben er juist een eerste analyse over gehad. Ja, wat ik vooral hoor is dat die spits redelijk fenomenaal is, die Japanner. Het zijn er 2, hè? Ja, die Kyogo. Ja, dus het is een snel manneke, dat weet ik al. Dus het zal aan ons zijn om ze af te stoppen. Het is niet alleen die spelers, het is gewoon een collectief geheel die heel goed op elkaar ingespeeld is. Dus wij moeten gewoon tonen dat wij de betere ploeg zijn en gaan voor die 3 punten. Yes. Welcome, first of all. As a centre-back, this may be a similar question to my Belgian colleague, but do you think you'll be busy tomorrow here at Celtic Park with their attacking options? With the attackers of Celtic, you mean? That's my job to stop them, so that's my first concern, and if I do my job good, then we have at least 1 point, I think. So that's what we will do, I think, tomorrow. And do you think you'll be busy? Are you expecting a difficult night? How do you assess your opponents tomorrow? As long as we give it our best, we can do great things. But it can be a difficult night, and we have to be there to support each other and help each other in the difficult moments. And then if we can create something and play our own game, then maybe we can do something tomorrow. And we saw how well the team played against Aston Villa. Do you think you'll need the same level of performance here at Celtic Park? And have you heard about the Champions League nights here and the crowd and all that kind of stuff? I think that will be the level at least that we have to bring tomorrow. Maybe even more. We don't know, but
we have to give our best, and then we will see where we get. Voldoende? Oké, we gaan verder met vragen voor de coach. We continue with questions for the coach. Eentje over Arne Engels, voor mijn collega in Brussel, voor Pieter. Hij wou dat ik de vraag stelde. Je hebt ermee samengewerkt. Had je 1, verwacht dat hij zo snel dit niveau zou bereiken? En 2, had hij dat niveau ook kunnen bereiken bij club op zo'n korte tijd? Ik heb Arne een jaar bij Next gehad. En op dat moment was Arne iemand die er sowieso al fysiek bovenuit stak. Die zijn kwaliteiten had, met een afstandsschot, met infiltraties, hetgeen wat hij nu ook toont. Alleen kom je dan in een bepaald moment dat de speler misschien te goed is voor Next, net niet goed genoeg voor Club 1, of net wel, maar dat de groep of dat de kern van Club 1 vol zat. En dat je dan misschien een moment van geduld moet tonen. En dat is de moeilijkheid voor een jonge speler. Dus ik snap zijn keuze dat hij op dat moment vertrokken is. Anderzijds bewijzen wij hier ook, met Joe, met Romeo, met Kiri, met al onze jonge jongens die spelen, dat we echt wel kansen geven. Dus ja, misschien was het op dat moment niet het juiste tijdstip. En dan is het zuur, maar ook goed voor hem dat voor hem wel goed uitgedraaid is. Hi Nicky, Scott Coyne from the Belgian Football Podcast. I just wanted to ask you, what specific threats the Celtic pose club tomorrow night? Celtic, we know it's a very good team at home. Has also a coach who wants to play dominant football. Has the players with a good approach. So we know we can have a difficult evening tomorrow night. But we showed already several games also in the Champions League that when we reach our level, that we can compete with any team. But it's what Brandon said. You have to play at the very best of yourself. And that's the aim, what we want to do tomorrow. In every game, you get your opportunities. The only thing is that you have to yourself to reward at that moment, and you don't waste opportunities. Nicky, in deze campagne hebben jullie het op 2 verschillende manieren gedaan. Is dit nu een moeilijke evenwichtsoefening? Wij weten voor onszelf wat we morgen willen doen. En dat is dat plan opnieuw zo goed mogelijk uitvoeren. Wij proberen voetballend altijd ons eigen spel te brengen, maar wij weten ook de diepgang en de infiltraties vanuit hun middenveld dat ons pijn kunnen doen. Dus wij moeten daar gewoon goed op gewapend zijn. You've won away in the Champions League against Sturm Graz this season, but how much confidence do you take from your performance in Italy? And do you think playing at San Siro is good preparation for playing at Parkhead? Will it be a similar kind of intimidating arena for your players, and you can take confidence from how you played in Italy going into tomorrow night? Yes, of course. So I think the first 35 minutes were really good in Milan. Unfortunately, we got the scent of at that moment, and that changed the picture of all the game. But we know the atmosphere is really amazing here. And this is something that we have to embrace, because you can't fight against it, and this is not what we want to do. So every football player who wants to play football at the highest level wants to play in this kind of atmosphere. So that's what we have to do, embrace it, and the game will be played between the white lines, that's it. And if there are 60,000 people or 5,000 people, actually for us, it doesn't matter. You just have to perform on the pitch. And it's what you said in Milan, but also the games against Aston Villa and Dortmund. They were from a very good level, and this is the level that we have to perform every single time again in the league, but also in the Champions League. And when you perform on that level, then you can have a good result. Coach Skov Olsen of Talby, wordt dat een steeds moeilijke keuze voor jou? Want je hebt Skov gespaard dit weekend, maar hij sputtert nog een beetje. Is het een optie dat hij morgen eventueel ook gewoon naast de ploeg valt, omdat Talby presteert? Het leuke daaraan is dat de jong gasten op een heel goed niveau presteren. En dat ze gewoon volwaardig lid zijn van de A-kern, maar ook van de basis zelf. Dus dat maakt het voor ons heel boeiend om telkens de juiste keuze te maken. En zoals ik afgelopen weekend ook gezegd heb, de jonge jongens hebben tot nu toe nog geen enkele keer ontgoocheld. En dan is het om
moet ik zeggen, meer ervaren jongens om een niveau op te krikken en te zorgen dat ze gewoon onbetwistbaar nummer 1 zijn. En dat kan je gewoon op het veld laten zien. En dan zullen we morgen zien wie gaat starten. Nicky, je zegt 60.000 man of 5.000 man, maakt niet uit. Een goed gameplan vooraf is altijd cruciaal, maar ik denk in deze omstandigheden kan je ook niet bijsturen. Ik laat mij vertellen dat het zelf op het veld onmogelijk is om echt elkaar te begrijpen. Dus hoe belangrijk is je gameplan en hoe belangrijk zijn de duidelijke afspraken vooraf om je groep op dat veld te krijgen? Want er zal geen ruimte zijn om te corrigeren, denk ik. Nee, dat klopt. Dat gaat heel belangrijk zijn. Dus we gaan ook individuele instructies moeten meegeven aan de spelers. Moest het toch zijn dat we ingrijpen, dan zal het misschien via een papiertje zijn of dat er toch een mogelijkheid is om enige informatie tot bij de spelers te krijgen. Dat morgen moeilijker gaat zijn, is wel duidelijk. Maar goed, dat is een probleem dat we morgen gaan oplossen. Er zijn nog andere dingen. Hè. Ja, Nicky, in hoeverre is het een must-win game met het oog op het verdere verloop van de Champions League? Hoe dichter je bij de laatste wedstrijd komt, hoe meer wedstrijden je probeert te winnen en in die volgende ronde te geraken. En morgen is daar eentje van. En we hebben al gesproken over de sfeer, over de ploeg Celtic. Maar ook wij moeten gewoon in onze eigen kansen geloven. En hetgeen wat je de laatste weken op een uitzondering na toont, moet ook voldoende kunnen zijn om hier een punt of 3 punten mee te pakken. En dat is de absolute overtuiging die wij morgen moeten hebben. Een punt is ook goed. Dat zie je altijd na de wedstrijd. Hè. Het is zoals Brendan net zegt, wij gaan altijd voor 3 punten. Eender tegen wie en waar we spelen. Maar goed, dat hangt van het verloop van de wedstrijd af. En als het op het einde van de wedstrijd een punt het maximaal haalbare is, dan zullen we dat misschien verdedigen. Maar we willen het sowieso voor de 3 punten gaan. Want het algemene gevoel is van als er nog 3 punten moeten gehaald worden, dan zal het hier moeten zijn. Tja. Ik zeg, de Champions League is ook al zo onvoorspelbaar geweest. Ik denk niet dat iemand gezegd had dat Sporting 4-1 ging winnen van Manchester City. Ik zeg, dit vind ik wel het hele leuke aan deze campagne, is dat elke wedstrijd moet gespeeld worden en dat elk resultaat invloed heeft op de eindrangschikking, want je spreekt niet over 4 ploegen, maar over 24 ploegen. En elke week verandert het gewoon. Dus laten we ons gewoon fixeren op die match, proberen 3 punten te pakken en dan heb je natuurlijk een heel positief gevoel. Dank u. Nicky, we've seen both teams play well in the Champions League so far. I'm just wondering what kind of game you're expecting tomorrow night, but also what kind of game you're preparing for tomorrow night. A really difficult game. I think it's a really nice opportunity for both teams to go to or to have an option to the next round. And I heard from people around that the expectations here are really big, and that the atmosphere will be crazy, and that they are waiting for us. But like I said, these are the games that you want to play as a player, and we just have to stay calm, embrace this kind of feelings, and just perform on the pitch. We don't have to be busy with all the other things. Just the performance on the pitch will be the most important. But I think it's a game between two teams who really want to play football, try to play dominant football with a lot of attacking options, and it will be I don't think it will be a really closed game. So I think it will be open. There will be a lot of transition moments. And let's hope it will be an exciting evening and with a good end for us. We spoke to Brendan Rodgers earlier, and he said about the expectations that you talk about there, not to underestimate Bruges. He talked about your players. He talked about you as a coach. I just wonder, I don't imagine you've played against Brendan Rodgers, would you? So, No. But would you make of him as a coach and the way he tries to have his teams play, and specifically how he tries to get this Celtic team to play? Yeah, you see that it's a coach who really wants to play football, even from behind. He wants to invite the pressure, tries to find always the right solution. Has the players to go deep with deep runs from the second line, from their attackers. So they're quite how do I say complete as a team, but also with individual players. And you see the hand of Brendan over here that
okay, you can say that British football is more the kick and rush, but here in Celtic you never see it. It's always a clean build-up from behind, and that's exact the thing what the coach wants. Volstaan 9 punten, denk je? Er zijn heel weinig gelijke spelen. Volgens het computermodel of volgens ons? Volgens jou? Volgens ons zal het kantje boordje worden. Daarom dat ik net zei, van de resultaten zijn zo onvoorspelbaar geweest dat grote ploegen ook al punten hebben laten liggen die zij moeten goed maken in andere wedstrijden, waardoor het gewoon onvoorspelbaar is. En daarom, ik heb altijd van dag 1 gezegd dat de laatste 2 wedstrijden, dat je eigenlijk dan pas moet beginnen te rekenen. En we zitten aan speeldag 5, dus wij moeten nog niet rekenen. Dus laat ons hopen dat we die 3 punten morgen meepakken en dan opnieuw met een open vizier richting Sporting gaan. Thank you very much. Dank u wel. Thank you.